Kijk dan. Suave. Mijn naam is George. Mijn naam eigenlijk de Jorge, en de naam is George, Notorious. Airbrush artist, tattoo artist e graffiti artist. Ben toen ook te maken met kunst, airbrush, zou ik dat eigenlijk, me bieden eigenlijk, dan zeg dat toch boos. Weet je, ting mais ou menos, we querem investir 25 para 26 anos bezig gaan com airbrush. Ja, we começar de jong gaan eigenlijk. Een chiquinho como hobby, prometa dat hobby. En prometa dat gewoon bij school, pinta, we dus dat hobby. En dus special bira, ja, maar toen me como profissão me se horen, no? Que me sei dat bira me pange horen die to dia. Pinta turcos, zeg maar. Pinta riba, we canvas, brommer, auto, do meio graffiti, art fair, bate para escola, den lugar, número. Sim. E mesmo como persona, tá gewoon weg full na tattoo. Notorious no number, amber. É da que men mané. Notorious. História porta notorious. Gente porta notorious. Auto porta has impacto porta notorious. Notorious que men simplesmente algo que sempre gente lo papia arriba de. A techniek de airbrush para quase hobby. Met een vloeiing die verf, spuitmento, que com met de haeta mas. Vou combinar, me sabe não, vou combinar arte diferente com de patlouts, quashi, você met de verf, casmes, e me usa quashi, pere, último final touch, tá no airbrush hoor, não? Ja, me que vai hobby lante, bezig internacional kaba, me criação tá freehand. Ja, met de gusta gewoon pinta uit de hoofd, zeg maar, als je heen bent samen met de George, hasi loke voor hasi mi ho. Want je hoort met de zaken niet maximum, met de zaken misschien 200% mes. Zij de mi creação, met de gusta crea conan kuta único, crea conan ku bonolo haya de caminho.